en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goedenavond alweer en welkom bij aflevering 15 van Net vergeten. Verleden week hebben we hier met verhaal van de verzetsman Lolle Rondaan uit Bitgem. Die als bekend had Rondaan zijn verzetsactiviteiten bekeerd met de deer. Jong praten we verder over verzetsactiviteiten. Het verzetswerk hier meerdere aspecten. De activiteiten variëren van het rondbrengen van illegale kransjes, in een huis nemen van onderduikers, het vervalsen van persoonsbewijzen en het plegen van sabotage. Aflevering 15 van Net vergeten, jong dus over mensen in het verzet. In het eerste slagen de Duitsers erin om het Nederlandse volk voor haar te winnen. De bezetter houdt hem vriendelijk en correct. Al te drieste NSB'ers temen ze de moelen. Ik heb erop op de Germaanse schipskip lieke een willig eer te vinden. Over het algemeen hellen de meesten met fleurig azem. Het valt al even mij. Doe liek wel duidelijk waard dat Duitsland de slag om Engeland verlen hier en dat de inval in het onmetelijke Rusland een flater van de Eerste Wereldoorlog wie. Toen begreep men dat de blitzkrieg nog heel lang doorgekomen. De nazi's kwamen met een serie maatregels die het gewone duistere leven heel iets zwidder maken. Nou was duidelijk dat er meer dan kweer van de bezetter te verwachten wie. In het begin wien het enkel oud-officieren die probeerden een vorm van verzet te organiseren. De amateuristische groep wien een makkelijke plooi voor de Gestapo. Benam door de heel die toenemende jodenvervolging en de dwongen tewerkstelling van Nederlandse arbeiders in Duitsland groeide het verzet. De illegaliteit leerde stadig aan om effectief en goed organiseren te werken. Onderdoekers en orenvlechtelingen waren verzonnen van bonnen en valse papieren. Joden moesten de onmooilijzeme bezetter uit de handen houden worden. Wapenen oorvallen moesten uitgevoerd worden op gemeentehuizen en distributiekantoren om archieven te vernietigen en waardevolle papieren uit de handen van de Duitsers te houden. Schijnbaar onopvallende vrouwen en mannen groeiden uit als stille helden. Efter lezen de borkerijen ben in haar stille omjouwing onderdak van allerhande onderdoekers. Rijstige dwarpjes waren broeinesten van illegaliteit. In een strijd zijn de nazi-terreur offeren in Friesland 288 mannen en vrouwen haar leven. In de studio jong gasten. Jan Hallema is bijna op 18 maart 1918 in zijn tannen. Hallema is min of meer bij tafel in het verzetswerk te Lanekam via Meint Paulet van Stiens. Hallema had een opleiding volgens de Amsterdamse reclameskwallen. In die opleiding zulde net vreemd onwest hebben dat hij in de oorlog van het vervalsen van allerhande documenten zijn specialiteit maken had. Hallema went het op dit stuit in Ljouwert. En Marta Siderius Kolk bijna op 3 maart 1920 in Oudebeeldziel. Mevrouw Kolk had in het verzetswerk koeriers ter West en als zodanig het nodige maken. Het zal maar hervannamen te maken hebben dat zij in de oorlog de bijnaam Mata Hari kregen had. Mevrouw Kolk went het op dit stuit in Frenscher. En Sape van der Meij, bijna op 6 juni 1918 in Belsum. Van der Meij is in het verzet in aanraking gekomen door in Borman Bernardus Renzema. Hij had deel uitmaken van de verzetsgroep Belsum en is met die groep belutsen geweest bij verschate sabotagedaden. Goeien alle treien, welkom in de studio. We praten hier over het verzet. Ik wil graag beginnen met de vraag waarom je in het verzet gongen bent. Ik heb het al zijn dat je hem er min of meer bij tafel inroelen bent, maar je hebt het toch dien. Waarom, Hallema? Waarom? Ja, het is meer een geval bij toeval geweest. Als ik het zo eens even vertellen kan. Ik ben helemaal niet van plan om in het verzet te komen. Maar mijn palet kwam eens op een keer bij mij. En dat was in het les van 43. En die zei, dat is nogal wat bekend in Amsterdam. Daar heeft altijd zitten. Ik zei, ja. Hij zei,
daar hebben we eigenlijk een beetje contact met, maar we weten niet precies hoe dat zit. Zou Stout daar eens even heen willen? Nou, ik naar Amsterdam toe. En zo is het dus eigenlijk begonnen. En ik moest me melden op een centuurbaan in Hotel Centraal. En ik had een witte jas aan, een regenjas, met een alpinemuts op en een krant onder de arm. Dus dat ze wisten wie ik was. En ik zag er wel een stuk of 5 mensen zitten. Ik denk, nou, dat konden ze wel wezen. En een van die mannen gaat staan, die zei, Jan, wat doe jij hier? Toen bleek dat verdorie mijn oude baas te wezen, van het reclamebureau. Nou, toen was de zaakje natuurlijk helemaal klaar. Dus zo is dat eigenlijk begonnen. Maar je mag ik een motief hebben, want je ging nee zeggen kennen om op het fysiek van Paulette om een pakje naar Amsterdam te brengen. Ja, er zat ook wel een klein beetje, 25 jaar was ik, zat ook wel een klein beetje wat spanning in. Het avontuur? Ja, toch wel wat. Ja. Nou, als ik nou ouder ben en dan zeg ik, ja, daar zat inderdaad wel een beetje avontuur in. En ook wel een beetje dat je wel wat geëerd voelde, dat ze je daarvoor vroegen. En dat je denkt, dit is zeker eens even een goede oplossing brengen. Ja, ja. Ik heb er later wel een beetje spijt van gehad, want toen doken je natuurlijk van het een en het andere. Ja, daar komen we straks voor te praten. Ja. Mevrouw Siderius, ja, Marta Kolk, wie het doen nog. Ja. Waarom ben je jou in het verzet gegaan? Het is ooit zo beeldspraten, niet? Ja, maakt het niks uit. Nou, ik had heel wat achter de rug. Er is heel wat ernstigs gebeurd in mijn leven toen. Dat hoef je hier niet nader te noemen. En daar had ik een keer met Pier Kooistra, de bakker van Oude Ziel, over praat. Hoe is het meisje, zei hij dan. Nou, ik zei ja, we gaan verder. Maar ik moet wat doen. En toen zat ik een keer op een middag bij mijn mum. En het Jeert Kalk, zijn dochter, uit Oude Ziel, zat ik wat te doen, te haken of weet ik wat. En toen klapte het pier aan het ruut. En ik zei, nou wat moet die vent? En ik erheen en hij zei, kom eens even met. Ik heb het voor die. En toen had ik geen idee wat dat was. Geen idee. Ik achter het pier aan, had een bakkerij. We gingen niet door de winkel, maar we gingen achterom door de stijg. Het wordt hoe langer, hoe spannender. En nog begreep ik niet wat ik er aan kwam. En toen moesten we achterom bij een trapje op. En toen kwamen we in de achterkamer en er zaten 6 heren. En toen wist ik het. Je kon die man. Nee, maar het werd me ingegeven. Toen kreeg je jou het verzoek om mij te doen. Toen zei hij alleen nog, het is een dom, die zit erbij, van Bellicum. Dat is ze. En toen zei Don te mij, durft u het aan? Ik zei ja. En waarom durfde ik het aan? Met dit idee, ik moest me missen, maar ik ging net meer jongens. Met dat idee heb ik vochten. Heel duidelijk motief dus. Ja. Van de Meij. Ja, zet hem maar al, hè. Wat is jouw motief best om in het verzet te gaan? Ja, dat in kwestie, ik ben, zat de heer Hallem, ik had zei, je bent jong en ja, je bent levendig en nou, dan komt ik weer dus 10 maart al in dienst, ik had het net zo spectaculair maar maken. Ik moest eerst die Ljouten letten naar Alkmaar. En wat dat weer al gebeurd was, want ik kwam met hier 40 pas in dienst, omdat het buitengewoon dienstplichtig weer. En dan waren het heel goed uitgesteld, want ze gingen toen in Nederland net zo vol om kleren en om arken en zo het heen. Dus ik moest heel tijd, waren het uitgesteld, ik moest veilig en al in augustus van 39 erheen, maar dat is pas 1 april 40 geworden. Nou, toen kreeg je het 10 mei. En ja, dan beleef je dat, die show je dat, die daar omstappen en ja. En dat wordt het eerste keer dat starig ongezellig, maar later werd het steeds feller. Ja. En dan mis je dat vrije, dat ik heel lang verhaal willen horen, maar ik wil zeggen, het is, ik heb er nooit zo beseft, dus toen, en vooral nog lang in de tijd, verder in de tijd, wat dat is om vrij te wezen. En eigenlijk is er wel wat van en hoe je er nu uitzegen. En ik volg alles, krantenberichten en radio en
hoeveel ben ze nou en wij is nou weer een ongeval of zo. Daar leefde ik bij de dag bij. En daar moet je wel als jonge man erover praten. En ja, toen dacht ik, wat is dat toch wat voor dikke daar weer hier zo net een paar meer. Hier van per 100 betaal ik in van die G1 of die G2. Hier Geuringen, hier er nooit verder komen. No? Maar het gaat altijd bij die dingen zo. Het met net de volle kassie, no? Om mensen, om materiaal. Ja. Dat is dus, Hitler hier misschien, ja, ik kan nooit achterna vast zitten, maar die beste denk ik in, ja, maar dat wordt mij dat doen, dat kost me net volle. Want ze hebben hier 5 jaar rond 40 vliegtuigen verleverd zelf, in die paar dagen. Ja. Jouw motief is heel duidelijk. Vrijheid. Ja. Waarom winnen, letterlijk. Ja. Dat waarom winnen. Ja. Johannes Boorman, ik ga het in de onkundiging al zijn, Rensema, Bernardus Rensema. Ja. Wie een man die het actief wie in het verzet? Ja, die heb ik in het eerste, maar ja, die is echt, ja, dat trofee weet ik net krijgt, want ja, niet zo, ja, dat kijk ik met Van Don, hier kijk heen daar weer uit het vizier, maar ja, die weer de man van de veiling verzeld, no? Ja, en Reense Nieuwhof en Orne Jerkes Hoekstra en ja, weet ik het. Maar we doen weinig vrij rustig, no? Dat groeide links en dat je steeds feller waren, en steeds feller begon te missen die vrijheid. En ja, het is maar die vrijheid, zou dat ook wel heel nadrukkelijk die hier naar luisteren zal. Die vrijheid, dat is iets zo geweldigs, alleen er zijn mensen die in de verkeerd man, die menen dan kun je echt maar alles doen, hoe je nergens wat van onder trekken, maar het met een vrijheid in gebonden niet werden. Het met, of in het zou zijn, is in Nederland gezegd, het is, leef je nog vrijheid een wilde nemen, en dat vind ik dus wel dat is. Maar gezegd is dan, het zijn sterke benen die de wilde kunnen dragen. Ja. En dan ben die benen, die binnen dan, denk ik soms was in deze tijd, lang net sterk genoeg om goed met die vrijheid om te gaan. Ja, goed, het motief is ook heel duidelijk. We komen toch te praten over wat je hem dan dienen hebben. Dat binnen een aantal facetten. Ik denk dat je honderden mensen misschien al vragen kennen. Wij hebben hem vragen om het te vertellen. Halma had al even verteld van zijn eerste verzetsdaad. Die jou misschien dat die dat zodanig beschouwen hebben. Nou, Nee, dit is niet mooi nee, helemaal niet. Ik heb gewoon beschouwd van nou, dit kan ik doen, want ik weet de adressen en al die dingen meer. Maar ik had niet beseft natuurlijk waar ik in plofte. Want toen ik daar kwam en toen ze mij goed herkenden en toen dat contactles had, toen zeiden ze tegen mij, je kan vannacht wel bij ons slapen. En als je dan morgen terug gaat, dan moet je even een stuk of 3 Joden meenemen, die moet je naar Scharnegouten brengen. Even. Nou ja, dus daar had ik niet op rekenen natuurlijk. Hè? Dus we moesten doen, dat heette toen naar de Amstelaan. En van Amsterdam haalde ik dus met hun 3 Joden op. En die bracht ik naar Scharnegouten toe. Dat ging ook heel erg in fietsmaker daar in Sneek. Daar bracht ik ze dan heen en dan kregen we zoveel fietsen als we er waren. Dus we waren met z'n 4. Even voor mij duidelijkheid. Over welk jaar praten we nou? Hè? Over welk jaar praten we nou? Dit is over 43. 43. Goed, dan weet je dus hoe de Duitsers binnen. Je weet wat de bezetting is. Ja. En dan krijg je dus de jaren van neem even wat Joden mee naar Friesland. Ja. Zien, ik had echt met die Joden wel te doen. Want ik had natuurlijk, omdat ik dus in 42 en zo in Amsterdam zat, had ik dus al heel wat metmaakt van Jodenvervolgers. Dus dat was wel bekend. Maar ik bedoel, maar van de andere kant was je ook een beetje huiverig, want die ploften er meteen in. Er waren gewoon bij dat konje van 20 meter afstand wat zien dat een Jood was. Dus ik bedoel, maar ze hadden natuurlijk niet die Jodenster op of wat ook maar. Maar dat was toch wel een risico. Ja, dat bedoel ik dus dat even. was een heel groot risico. En jullie nemen die mensen mooi van Amsterdam naar Scharnegouten. Ja, met de boot van Staven gingen we over. Ja. Ja. Ik bracht ze in Scharnegouten en dan werden ze weer doorvervoerd naar Wiersma en Jouren. Maar ik bedoel maar, de tweede keer, toen ik weer naar Amsterdam moest, toen was ik wel op voorbereid. Toen wist ik wel hoe laat het was. Maar toen had ik natuurlijk ook een tas vol met bonkaarten die ze in Amsterdam heen moesten. En toen nam ik weer Joden mee naar Scharnegouten toe. En ik had uit Amsterdam weer valse persoonbewijzen gekregen.
En van die zegels die op een persoonsbewijs passen, dus die nam ik weer met. Dus ik bedoel, maar je hebt een handvol met tennisspul en daar zitten dioden die je metnemen moet. Ja. En ben je dan bewust van het geweldige risico wat je neemt? Ja, dat wel. Daar had je dan niet ergen op dat moment. Maar als ik s'avonds thuis kwam, bij mijn vrouw dan zat ik te trillen. Dan kwam de reactie. Ja, kan je me voorstellen. Ja, dan kwam de reactie. Op dat moment niet hoor. Met controles ook niet, daar heb ik nooit last van gehad. Maar na afloop wel. Ja. Ja, daar was ik zo zenuwachtig als een kanien. Ja, Ja, natuurlijk. ja, dat waren geen helden, waren we hoor, helemaal niet. Nou nee, maar daar praten we over. Gewone mensen. Ja, heel die gewoon. plotseling dingen doen die Ja, in de situatie die er is, gevaarlijk binnen. ja, Hè? ja. Mevrouw Sideris, ja, jouw eerste verzetsdaad, jou hebben heel vlot ja zijn, ik doe het. Kun je die nog herinneren? Wat moest je Heel als eerste? goed. Ja? Direct de eerste middag moest ik naar Pietersbieren om 300 bonkaarten op te herrie. En ik weet net, ik heb altijd zijn, ik mocht dit doen. Ik deed het net, maar ik mocht het doen. Toen, ik moest me direct maar mijn rijden weg ze hebben, dat vertrouwde ze zeker, dat begreep ik nog nooit. Ik heb zeker een eerlijk kopje gewoon, ik weet het net. Maar de eerste keer heb ik ze dus onder mijn schort en mijn jurkje als aanstaande moeder ben ik terugfietst. Ja. En de tweede keer doen we de wel aanhouden, daar maar 300 bonkaarten bij Sint-Anne. Toen kwam ik een Duitsertje en mij een hoen en die zei halt, afstijgen. En ik heb een moment gedacht, daar gaat hij. Ik denk nee, nooit. En ik zie die bonkaarten toen net weer op bukje, maar in de fietstas. En daar gewoon in de fietstas met 12 flessen melk erbovenop. En toen hiek het zatje in die Duitser, ik deed de vinger in de moeder. Oh, ik ben stout geweest. Ik heb ik maar wat lult met die vent. Ik zei, kijk, ik deed zelf het deksel van de fietstas iepen. En toen zei hij die melken en toen zei hij, ach, gaan ze weiter. Ik kreeg een klap op de schouder, gaan ze weiter. Ik denk, grutte suffet. Maar ik weet het toch. Ja. Dat het wel even spannend was. Ja, kan je me voorstellen. Maar later, toen hebben ze mij overplaatst naar Stiens. En daar heb ik al mijn opdrachten gekregen. En waarom, dat kan ik nog nooit begrijpen. Ik kom straks voor die opdrachten te praten. Kun je ook zeggen hoe je die opdrachten kreeg? Hoe gie je dat? Van waar? Ja, natuurlijk van hetzelfde, net van de groep van het beeld. Wat groep het dat dan precies west had, dat weet ik net, dat kan ik net zeggen. Maar altijd van Thierry de Groot, de wagenmaker van Stiens. Je kreeg altijd de opdracht van dezelfde Ja, man? en er worden me soms vragen, er is dit of dat, doe je dat aan? Dan zei ik altijd, ik moet het dan, ja. En zo ben ik overal heen gestuurd. Toen ben ik eerst met 2 mannen, dat waren Jelle van der Ska van Bitgemoene en de Jurappelkoopman van Massum. Weet je, ik alweer. Cinema. Fokker van der Meer. Ja. En ik met z'n trein naar Port Natal. En daar heb ik toen, mocht ik toen Nieuwboer van Sint-Anne uit bevrijden. Hoe dat precies gebeurd is, dat is wel een beetje, geschiedenis op zichzelf. Dat kan ik zo net even vertellen. Dat weet ik net eens al een keer. Nee. Maar het is lukt. Voor de duidelijkheid, Nibor wie gemeenteambtenaar op het beeld. Ja. In Port Natal is nou een psychiatrische inrichting in ja. Assen. Ja. En dat wie doe ik al? Nee, dat weet ik Toen gevangenis. strafgevangenis. Precies, tuurlijk. Over die ontsnapping met de heer Nibor praten we straks verder.
Dit is aflevering 15 van Net Vergeten. We praten Joen oer mensen in het verzet. En we doen dat met Jan Hallema. Die had iets in Sint-Anne en het nou in Ljout. We doen dat met Marta Siderius Kolk. Ze wennen door de iets in Oudebeeldziel, nou in Frencher. En met Sabe van der Meij, die ben is in Belsum en daar nou nog wennet. We hebben voor de muziek onlangs bij het feit dat jonge mevrouw Siderius op een paard ging met een aantal mensen om de heer Nieboer uit Port Natal te halen. Dan denk ik, ja, dat is makkelijk zijn. Maar hoe ga je met dienen? Dat kan ik net helemaal vertellen. De voorbereidingen winnen soms moeilijker. Op bezoek als familie. En hoe dat precies gaan is, ik heb maar één doel voor eigen hand. Dit moet lukken. En dat is heel onduidelijk, nu ik het vertel. Maar het is wel lukt. Maar je bent mooi west? Ja. Dus op het moment dat het bad, dat de heer Nieboer de Wijhelle gaat, wie je erbij? Ik heb alleen nog niet. Je hebt alleen nog niet. Ja. Hoe ga je dienen? Kun je dat zeggen? We hebben afspraken maken. Dat wij komen zo. Daar hebben we wel enkele dagen over verstreken. Als je dan praat ik beeld en Nederlands er ook in. Maar dat hindert niks. En we hebben bepaalde tekens geleerd en we hebben bepaalde tijden afsprutsen dat hij naar het toilet moest. En daar heb ik hem toiletsen. Tot Ruud. Terug het Ruud? Ja. Jos hier dus boeten? Ja, ik wil boeten. Hij is hier binnen? Ja. Hij gaat naar de wc? Ja. Via bepaalde tekens weet hij wanneer hij daar is Ja. en weet hij dat jou boeten staan? Ja. Ja. En daar moet het gebeuren. Dan... Het is al georganiseerd tussen ons beiden. Ja. Dat hier niet opraden in de tijd dat jou daar Ja. op bezitter wie als familie zijn. In de verschillende bezoeken heb ik er ook dingen. Wel 3 dagen. Hier kunnen we herhalen. En tijd bespreken hoe laat precies. En doe is lukt. En doe is die er een fiets kleren. Dan ben wij te Gerre naar Groningen fietst. En daar wees een ander adres. Dat heen weer vat ik kleer. Nou kan ik me voorstellen, dat is bewaakt. Port Natal is bewaakt geweest. Ja. Kon je er samen waar in? Nou, hoe dat kent. Ik heb een paar dingen in het droom. In dat bepaalde idee, dit moet lukken en het lukte ook en het mocht lukken. Zag ik het vooral bezongen. En dan kan ik niks verkeerds op je gezicht leggen bepaald. Nee, daar toch binnen die details. Lukt. Jo nou wat ons ketnek denk ik. Ja. Dat zei van ja, het wie een soort droom werd ik in het wandelweer. Ik heb er nooit mee bezig geweest om er een sensatie van te maken, maar barre werkelijkheid. Ja. Wat me opdroegen worden. En toen koek het ook. En hoe ik dat precies dien, hier werd de wijsheid vandaan, dat weet ik nou wel. Dat wist ik toen zeker onbewust echt, maar nu weet ik het wel. Waar vandaan? Van boven. Had jou, waarom je op die tijd, had je dan ooit momenten van angst kent? Zeker in dit soort Nooit. hele penibele situaties? Nooit. Dat is juist het wonder. Alleen er zit een heel leuk verhaaltje tussen je en een nieuwboer kennen. Het weer een heer. En heer scoor in de broek. En de jankt er maar wakker hoe en de week zal heel komen. En toen zei ik op les, man trekt die broek uit. Dat had er net in. Nee. Nou, en verder ben ik toen na die dagen, we maar die 2 mannen, we sliepen altijd bij boeren in het hooi. En zo hebben wij verschillende keren daar wel heen en west. Maar dit is het hoofdpunt van mijn west, omdat Ja. de man heeft koe. Je hebt een mooi verhaal. Je mag ook even vertellen hoe dat Guillermo van der Meer liet. Van pure burgers. Ja, verschrikkelijk. Oh, dat mag nog vreselijk luid zien. We winnen bij de Bonkenveert en we hebben 3 nachten nooit slipt. En op een gegeven moment weer een vogelwaai. En ik zie om en dan komt er maar zijn kop boven water.
En ik van mijn leven nog nooit zal laken en ik zal ook nooit weer zal laten kennen. Dus ik doe die, ik wie gewoon in onmacht. Er gebeuren echt verdere dingen bij me, maar dat zei ik net. En hij begon zat te vlokken, want hij wie streng gereformeerd. Ik heet nooit jet, maar doe wel. Hij zei, dan ben je ook naar Lelk, ik wil net vlokken graag. Maar hij zei, nou, hij zei, die hem geniezen me uit. Och, ik zei, man, nou ja, daar hong ik kon niks eten. Nee. Dat is onvergetelijk. Ja. En alle keren dat ik nog maar mijn man daar los riet met de auto, dan zie ik fokken. In de bonkenveer leven. Ja. Want hij voelde alleen sliep op een fiets. Zo Ja, we slipten alle treinen, maar ze lieten mij voorfietsen. Ja. Die twee mannen. Ja, duidelijk. Goed, Van der Meij, waar houden je met dwanden in dat verzet? Nee, eerst nog een vraag. Dat verzet, wie dat een georganiseerd verzet in Belsen? Nee, ja, maar daar heb ik eigenlijk geen weet van. Nou, die man die we niet nemen, Nieuwhof en Don en dat wie het eerste begin, die houden zich noodzakelijk bezig met tactiek, tenminste met bonkaarten en onderdoeken, het resten en zo wat heen. Maar door in de loop van vooral 43, toen kwam dat op. En wat ik in het verzet hier, dat ging spontaan. Dus ik moet zeggen, nou, individueel en waar de mensen daarmee omgaan. Maar toen in 43, toen begon, ja, toen kwamen ze bij mij. Want toen waren tevreden dat ik bij de BS woer, bij de gevechtsgroep. Ze werden dan strijdend en niet strijdend gededen. We hebben net z'n bot strijden verzameld. Het werkt net zo werkelijk geweldig hard hebben we hier. Ik ben tenminste voor het wordt denk ik na de bevrijding denk ik we weggezeten een jaar lid dat er wel no? Maar dan zit de VSA stief verder kwam net in je kogel uit. En die hield daar de hele nacht vast op een steek van 100 gevangen Duitsers. In het geweer moet het zitten. Nee. Ja. Waar houden je hem nou met dwanden? Wie neemt dwanden met sabotage daar? Om het maar eens Ja, een dat kregen we van, daar wie een hegere laars en we zeggen, nou liggen ze hier in de Riep tegen wie Wietse van der Meer, dat wie dus de gemeentecommandant, no? Hoe nemen we die? Wie een Dik en Dal, Dik kreeg de broer Dijkstra. En ja, daar kwam er zeker berichten worden. Er moest dan eigenlijk dan en dat moest gebeuren. Dat we dus vooral de boel wat barricaderen, no? Maar wijn en hekken en zo wat heen. No? Bij Wier de Bergen dan, en in Beetgemolen weet ik wel. Wie hem Sint-Jiskelandje. Dat weet ik dus een... Nou, daar heb ik vol gezet, maar wijn en hekken en zo wat heen. Soks onderhouden. En we hebben eens een keer, dan moesten we, dat dacht ik dat het Sint aangeroen. Dat we dus eigenlijk dacht ik met als ze dat wisten dat er wat gebeuren zou, met die deze rijden bij de Bergen. Hè? De fusillade op de Bergen van Van Riep, dat wie in april 44. En dan moesten wij, vanuit Belsen moesten wij naar de Riep daar. En toen vinden die Duitsers die nou wat zenuwen waren, die in niks zijn wegvlingen. Maar wij moesten van Belsen maar, zie je nou, die weer bij Skatsenbalans. Hoe die stad waren, kon nu nog doorkomen. En daar is dan wel een leuk verhaaltje bij vertellen. Wij verspreiden nu toen, want dat waren dus echt, dat waren die strooien, want het waren echt gevaarlijk. We eigen garage en gedoog. En nou, ik zei, we moeten maar even van de dik halen. Wie zou het zien nou hoe de hoofdingang, dat werd nou het recreatiespul is, ja. En nou 150 meter van de dik aan, wij jongen nu daar. Ik ben eerst dat het bieten weer, maar dus ja, die toch niet bieten was, dat zelf wel winterweet was dat daar. En dat is de ovatie. Ik zei, zie, veel een belikste, daar was te zien. Wat is dat? Daar lichten, 12 lichten. Ik denk, daar komt hier nog een lamp. Nou, die hebben ze naar Sjöshuis. En ineens is het wie een hazen. Ja, bang voor een hazen. Daar kon je even tegen zelf weer.
Ja. Die fusillade in Dronriep, dat wie een repressiemaatregel, Ja. aanleiding van een verzetsdaad. Er wie een treinrails omboegd om een trein op Ja. sporen te letten. Ja. Je wisten dus zo'n beetje wat er komen zou, want anders woon je hem er net heen. Nee. Wisten je hem dat echt door hem daarheen gaan? Ja, nou, ja, ik geloof dat wel, dat weet ik net precies meer. Maar ja, wij moesten daarheen en dat we een hele teleurstelling dat we net hoe die stad waar komen, dat weet ik wel. Ja. Ja. Halma, hij is specialiseert in het vervalsen van documenten. Ja. Dat had we zelfs wat een maatje met je achtergrond als reclameschilder, reclametekenaar. Ja. Je bent vaardig met de pennen. Ja. Zie, ik was dus grafisch goed onderlegd in Amsterdam. En dat begon in Amsterdam al. Dat bureau waar ik werkte, mijn baas, die had nou wat contact met Joden. En toen kreeg je die persoonsbewijzen. En toen staat er een J in. Er werd een J in zet. En toen begon hij mij te vragen, zei, kan we dat er ook uit krijgen? Om die J eruit te krijgen. Maar dan moest weer een ander persoonsbewijs hebben. En dan moest een stuk weer er precies in passen. Dat was geen werk, daar was je een dag mee bezig. Dus ik bedoel, daar had je niks aan. Dus dat wou niet lukken. Dus dat hele zaakje wou niet meer. Dus wij konden anders niks doen dan zeggen van persoonsbewijzen, dan moesten gestolen worden. Maar er zat ook weer iets aan, want die waren allemaal genummerd. Net als bankbiljetten, zeg maar, die gestolen worden. Dus ik bedoel, dan liep je wel met een gestolen persoonsbewijs op zak. Dus dan moesten we eerst die nummers allemaal veranderen. Nou, en dat was ik bezig. En later een vriend van mij, Jan IJssen. Ik zat dan bij de zogenaamde LO van de onderdukers. En die zat bij de groep van Cement Chandré. En toen hebben ze dus in de herfst van 44. Toen ben die verschillende toplui bij me gekomen. En dus zei ze Jan Halma en Jan IJssen, die moeten samenwerken. Nou, en toen hebben wij samen een soort kantoor opgericht, de FK, falsificatiekantoor. Ja. En daar hebben we dus nou, er zijn natuurlijk een hele hoop die met vervalsing deden hebben. Maar ik kan wel zeggen dat wij het meeste gespecialiseerd waren Ja. op dat gebied. En toen kwam ook, vooral in 44, toen kwam natuurlijk ook een sleep van die auswijzen en al dat spul kwam los. Ik bedoel, maar toen hadden we dus de Dollar Dinsdag gehad, Slag om Arnhem. En toen werd het menens voor die moffen, hè? Voor ons trouwens ook. En toen kreeg je dus dat je bepaalde auswijzen hebben moest. Nou, dat ging dus zo. We hadden een juffrouw, die konden we goed. Doortje Terveer. De zuster van Terveer van de drukkerij uit de Mercurius. Van Mercurius drukkerij. En die solliciteerde bij Hendriok. Dus bij de grote baas van de moffen. Dus zei we, dat moet je weten, want dan weten we precies wat er los was. Nou, en dat ging zo ver. Toen vertelde zij, ze zei, er komt een nieuw auswijzen. En dat is voor diegenen, die jongens, die allemaal oppakt worden, die moesten naar Drenthe toe. Weet je wel, en die tijd was het nog. Putsegraven daar. Ja, Dus naar Drenthe of naar Duitsland. Juist, ja, of één van beiden. Ja. Maar die gele auswijzen, daar had je een vrijstelling. Maar die auswijzen werden bij een drukkerij gedrukt in de stad. En we wisten dus aan de proefdruk van Doortje Terveer, want die zat daar op kantoor, wat voor papier ze hadden en wat voor zetsel ze hadden. Nou, dat papier had haar broer, dat was geen bezwaar, maar dat zetsel was ook ouderwets zetsel van vroeger. Dat hadden ze niet meer. Dus wij naar die drukkerij toe. Wij moeten dat zetsel van je even lenen. Nou, die baas, die schrok zich het apenzoeken natuurlijk. Die dacht, bliksteder, hoe krijg ik het ooit weer om? Dus die waren bang, die waren benauwd, logisch. Maar wij met een van het personeel praten, en dat zijn mooi zoden. Je moet een maandag die auswijzen drukken. Zaterdagmiddag halen wij het zetsel op. Nou, dat kon niet. Zei nou, dan moet je maar wel wachten wat er na de oorlog met hem gebeurt. Want zo begon je dan een klein beetje natuurlijk. Hè? Dus wij haalden zaterdagsmiddags dat zetsel op. En zondag werden die auswijzen gedrukt. Maar nu moesten de Duitse auswijzen nog gedrukt worden. Die waren nog niet eens gedrukt, toen waren wij onze valse hadden we klaar. Toen wisten we van Doortje Terveer, stempelnummer 25 wordt gebruikt. En Hendriok of Maier, die gaan tekenen. Dus we waren helemaal op de hoogte. Dus toen die Duitsers die auswijzen uitgaven, toen hadden wij ze al bij 100 minuten gegeven.
Een vrijstelling. En wie vervalste de handtekening Dat van, weet ik meestal. Ja? Ja. Van Henry ook en van mij? Ja. Ik ga mij vertellen, Litten, dat zelfs de Duitsers die handtekening net Nee. van echt onderscheiden konden. Klopt Nee, dat? dat kon ze niet onderscheiden. Wij hebben er toen ik ga het even opschrijven, ik ga het even nazien. Wij hebben toen, even zien, een Ausweiden. 7.000 à 8.000 ben er toen uitgegeven. 7 à 8 7.000 à 8.000. Alsjeblieft. En Van der Meij komt nog met een pas. En die komt dan met een persoonsbewijs. Misschien wel met jouw handtekening Dat erop. is die handtekening. Ja. Ook van Henry ook. Ja, en dan had dus, weet je wat, met de persoonsbewijzen hadden we hetzelfde. Dat was een andere vervalsing. Ik reken maar bijvoorbeeld in mei 43. Toen moesten al die jongens die geboren waren in 1920 tot 1924. Die moesten zich melden. Ja, voor de Want die moesten arbeidsinzet. voor de arbeidsinzet. Mooi. Wat deden we nou? Wij gingen die jongens of ouder maken of jonger maken. Dus dan moest hier in het persoonsbewijs moest dat zaakje veranderd worden hier allemaal met elkaar. Dat was geen kleinigheidje, maar dat moest er eerst uit. Dan moesten we, dit is nou geschreven, dan moesten we, meestal waren typt, dan moesten wij het lettertype hebben van de schrijfmachine wat mee gedaan was. We hadden wel 12 verschillende soorten schrijfmachines. Met verschillende lengten die daar precies weer op pasten. Dus daar zorgden wij weer voor, maakten we de jongens veel jonger of we maakten ze ouder. Zo hadden je ook met beroepen. Als je beroep had bijvoorbeeld als winkelier of zoiets, had je de kans dat je naar de stand ging. Maar was je nou veehouder of agrariër, dan leek dat erop. Dan gingen we gewoon die hele boel even veranderen, of eventjes. Ja, maar die moest dan veranderd worden. Ja, dat was een hele Maar we klus. moesten dus deze nummers die daar staan, die stolen waren, uit het beeld bijvoorbeeld. Ja, de noemers die moesten erin wij staan. Die moesten we ook veranderen. Ja. Later niet meer hoor. Want toen hadden wij het persoonsbewijzen uit Eindhoven. En dat was makkelijk natuurlijk, want die waren allemaal EVG's. En we hebben er 2500 vervalsings hebben gemaakt met de persoonsbewijzen. Dit is aflevering 15 van Net Verjitten. Wij praten joen over mensen in het verzet met de heren Hallemij van der Meij en mevrouw Siderius Kolk. Maar als dat gebruikelijk is, hebben wij ook weer vragen aan willekeurige burgers uit die tijd, willekeurige burgers uit deze tijd. Wat zij voelen, wat zij ontdenken bij het onderwerp wat wij joen hebben. Joen dus meningen over het verzetswerk. Nou, daar weet ik wel wat van. Ik die mij, maar net met knakploegen. Maar alleen nog maar in, ik weet
in Leeuwarden bij de opleiding voor, laten we het zo zeggen, ik weet dat de man die de mensen opleiden moest voor anti-tankgeschut. Bezoekers, hier dat een van die kachelspiepen dit op de schouders droegen voor anti-tankwapen. Hè? Dus daar weet ik al wat van. Maar net in boksen. Je leerde het aan de meesten van het verzet in jou. Ja. Ik wie in het dienst wie ik dus ik opleid als sergeant wie ik destijds. En ik weer bij het Panzerabwehrgeschut. En er waren heel weinig wien daarbij. Want dat is het weer in 38 een nieuw wapen. En ik ben hier van de eerste sergeanten die daarvoor opgeleid waren. En zaten we aan de hele Leeuwarden. De ondergrondse van Leeuwarden. Die hele mij uitboksen. Had ik die afdeling gehad hiervoor. Dat heb ik zo'n beetje met te maken had. Omdat ik zelf niet in een ondergrondse ploeg of wat ik maar zitten heb ook niet hoor. Want uiteraard waar ik op dat gebied ook niet een help. Ik weet wel dat hij bij de KP was en dat hij een hoofd en verzet in had, maar dat hij toch, maar niet dat ik dat verder weet, maar dat zal ik afhankelijk van horen en zeggen. Maar wel dat hij enorm wat in had voor het verzet. Ja, Lolle Rondaan, Wiebe Dijkstra, Jappie van der Plaats, nou al die jongens. Jappie is die andere deerrekken. Lolle is, nou ik voor de oorlog deerrekken. En al die monumenten die onder was, jongen, dat is alle jaar, nou, Dronriep, Dwijm, mijn naam. Nou, het gong altijd. Ja. En het gong denk ik nog meer, zou je weten. Van Lolle Rondaan en in Betgem, dat jaren wij wel van moeder tot moeder vanzelf. Maar dan weer het eigenlijk uit het fijne van de zaak. Ben wij net gewaar, dan moest je zelf in de ondergrond zetten. En dat deden we net. We saboteren wat zoveel mogelijk op kon. Maar werkelijk in de ondergrond te zetten, dat gaan wij net zetten. Maar daarom houden we genoeg dat ik net, nog lang net door de boel gekomen zijn, maar dat kon je doen in die tijd niks schelen. In Betgemolen werd ik wel aan van de plaats en zo goed dat ik werd haai van de Schaaf. En dan had een ander van de Schaaf, dat weet ik wel. Maar misschien, om daar nou ook zo wat van te vertellen, dan maak je er wat bij ondervinding houden, ha. Want dat weten wij net, omdat alles zo verzwaaid was, want je kon net praten, no? Want je wien je nou benauwd, dus al altijd al wien vanzelf, hè. Want ja, dat weer wel, als je wel luchtalarm hebt, nou, dan raam je de baan, daar hut in een huis, en dan we plat op het lief lezen hoe het huis, plat, zo volle mogelijk, zo deed benauwd, dat de bom vallen zo, no? Ja, maar als je het net wist, dan kon je echt net in je verrieren. Nee, juist niet. Daar jongen dat ik praat om, no? En daarom wisten wij wel, kijk man, wisten wij wel een paar die daar thuis onderzoekt werden. Maar ja, dan hou je stil, want ik wist het. En ja, verder, dat zijn naast de bomen aan je net eens. Kwartierverzonnen, dit is aflevering 15 van Net 4. Hier meer dan wat meningen over het verzet. En het is opvallend dat de naam Lolle Rondaan inderdaad een paar keer gevallen is. Daar hebben we verleden week een uur lang, of oorloer lang over praten. We praten hier nog terug met de drie gasten die wij in de studio hebben. Jan Hallema, mevrouw Marta Siderius-Kalk en Sape van der Meij. Mevrouw Siderius, ik wil het gesprek met jou even oppakken. Jullie hebben een keer een opdracht gewonnen. En ik denk dat dat misschien wel een van de moeilijkste opdrachten best had. Naast het bevrijden van de heer Nieboer. Namelijk het traceren van een Joods famke.
Kun je vertellen wat hij met een hand wie? Daar kon ik eigenlijk wel een boek op schrijven. Dat hier ik door hadden. Dat is jammer eigenlijk nog. Ik kreeg in Stiens, werd ik dus altijd vertoefde. Daar kreeg ik bij diezelfde man, daar wie een meneer op een medie. En die vrezen mij dat ik een famke die al 4 jaar hier wie, om die op te sporen. Die wie waaien tijdens de oordracht bij het ei in Amsterdam, want de ouders wennen in Amstelveen. En bij het ei werden de bus, werden verplicht om te stappen. En dat wie de ondergrondse. Die zijn we met alle poppen en bandjes beneden de fjouwen, beneden 1 uur, mat wij uit de bus nemen en wij zorgen er, zat God het wel, dat die goed te plak komen. En dan kunnen we hem alle keer helpen. En dat is gebeurd. Wat een zware opgave voor die ouders. Die had toen dat famke ek in handen genomen en die is waaien. Die is dus net uit de boeken gekomen, maar die is te plak komen bij een zekere doktersgezin uit Zeist, bij een dokter Maaien. En die heeft haar opgenomen als zijn eigen ben. Ze had ze rijk droegen voor de misken. En toen vregen ze mij dus dat ik mij verschillende adressen en contactadressen, die ik alle keer uit de Holland leerd heb natuurlijk, en ik hier mocht niks op papier hebben. En ik hier oren op schuil plakken. En toen ben ik 3 weken onderwijs geweest. Ze hebben mij een einde op bijgebracht, Puimpje, onder andere een ek. Ja. En toen ben ik daar in die rare sneeuwwinter, de laatste winter. En toen, hoe dat dus precies ging, is, ik kan het nog wel opschrijven, maar vertellen, het ontroert me soms nog. Maar ik ken het net zo lang, maatje, dat ken het. Maar het voortgaan van thuis is al heel erg geweest, want toen begon mijn hart te beseffen, hier is wat met haar. En ik ging dan zogenaamd uit logeren, omdat ik zo'n probleem maken hier, dus liet ze maar zeiden dan ze hem. Maar hij wist meer, dan dat ik dacht. En toen fietste ik voort en toen ben ik weer omgegaan en toen heb ik zijn hart, ik heb leugend. Hij zei, kind, ik weet het. Ik weet alles wel, maar zei het niet aan hem. Maar wees voorzichtig. Dat moment vierde ik nooit weer. Toen koek ik was jongen en toen koek ik het aan en toen zoek ik het leerspie. En dat mocht. En toen kwam ik stek nog even een uur naar Zeist, toen kwam ik de jongens om 11 bij dat doktersgezin naar lang zoeken, van het ene adres naar het andere, kwam ik op jong 11 bij die dokter onder de deur en daar moest ze wezen. En hoe ik dat wel mocht, dat kan ik nou niet zeggen. Dat ken je niet beschrijven, dat hij beleeft. En toen zei die dokter, wilt u even wachten, komt u maar in de haal. En toen zei ik het famke Huppelie. Een lange vlecht hier in het hier, een zwarte vlecht. Nu is een fjouwer hier. En wat er dan even in omgeet. En toen zei de dokter, ik moet even alleen laten. Ik moet even met mijn vrouw praten. Nou, dat had voor die mensen heel verschrikkelijk geweest. En toen kwam hij weer terug. Ik had hem misschien wel 3 keer steen. Ik hoopte dat ik het famke nog een keer zeg. Maar dat wie net zo. Letter dus wel. En toen kwamen wij bij mij en hij zei, Kent, het is nu donker, maar je moet vertrekken. Want wij kunnen dit niet verwerken, maar ik vertrouw je. Je moet maar plaats zoeken, we kunnen je ook niet helpen te overnachten, je moet maar plaats zoeken en ik hier wel een plak. Het zit in koppie. En de worm was prompt op tijd, toen kwam ik daar weer. En toen zei de dokter, ik heb alles voor je geregeld. Het ligt op je gezicht. Ik vertrouw je. Ik kon ze natuurlijk net meenemen. Maar ik ben zongende en dankende ben ik terugfietst. En die reis is een boek alleen gewoon. Wat die bromreis van mijn West had. Ik mocht net door de IJssel.
afgesloten voor alle verkeer. Ik ging één bewijzen naar voren, ik ging maar één leerzoon. Door ik achter de fiets die we die misseer, die knies van een leer ziet een keer. En toen wie ik bij de IJssel en toen wie het halt, je mag er niet over. Dat wie toen afsluiten, voor alle verkeer. Als het nou correct, die weken wie dat ik er wie of net, dat weet ik net. Maar ik mocht het net horen. En toen stier daar een man op en daar ook even Mercedes, dat net alle Duitsers en ik noem ze even zwartjakken, want zo noemde ik ze altijd. NSB'ers praten dan? NSB'ers. Dat die net alle verkeerd winnen. En die man had maar het gevaar van zijn eigen leven mij hopen droeg. Hij zei, door de heel eenvoudig, bist u een Fries? Ik zei ja. Hij zei, ik heb de strookkomst. Is dat net een wonder? En aan de andere kant van de oever staan de Duitsers te wachten wat er gebeurde. Dus hij joeg mij papieren hoor, dat die man het dus goed wist. En net goed, maar wel goed van mij. Ik ben er dus ook gekomen. En toen, ik zal wel wat maatje maar te denken, maar ik kan er wel trof vertellen. Toen wie ik best 1 week en toen kreeg ik zo'n vreselijk les van die voer. Toen ben ik in een hotel gaan om koffie en die man had direct een dokter op hem. En die had mijn neigen en mijn stiks aandien. Hij zei, neem ze met mij. Hij ben na de oorlog heen geweest. Toen zei hij, ik zag dat het goed was. Ik zei, waarom deed u dat? En toen week ik in Akkerum. En in het laatste van die 3 weken, en toen stier er de koek eigenlijk net meer. Ja? De koek doe ik op, maar ik ben nog steeds bleed. Dus stier er een benzinepomp en stier een auto met Duitsers achterin. En die zeggen dat die vrouw opwie. En ik hield het verhaal wel kleer, ja. Ik wist precies wat ik zeggen moest. Dat ze zeiden, waar ben je heen geweest? Wat doe je? Waarom fiets je? En waarom? Ik wist het precies wel. En toen zei die ene moft Jimmy, want ik stier daar. Toen kwam die bij me uit de auto, wij moesten kennen. Nou, ik zei naar huis. Of wat ik precies maar zei, maar ik weet er wel kleer voor. Hij zei, wij moeten naar Leeuwarden, richting. Varen ze met? Ik zei ja, maar ik kon niet meer. En toen heb ik tussen 2 Duitsers in zitten. En die ene Duitser sloeg, die zijn jas uit in de kelt en die leidde er om in knibbels. Want ze zeggen, die voert ik wel. Het is letterlijk goed komen, ja, maar die voert. Dus er ben ik wel goede Duitsers west. Wou ik toch even zeggen. En toen vregen ze me waar ik heen moest. Ze woonden met thuis brengen. Ik zei, daar op die brei, daar ben ik vlak bij huis. En toen heb ik verder, waar de fiets kwamen weer uit. En toen ben ik eerst op de fiets naar de Zuidhoek West. Werd de ouders van het famke onderdoken winnen. Want ik moest het eerst vertellen. Vat ik naar mijn adres ging. En die mem die had, zou wat altijd verdruid staan. Die wist ik voor wie. En toen ging ik het alleen maar sa. En toen zakken ze in elkaar. Je knikten alleen maar. Ja. En toen ben ik naar Steens fietst en toen heb ik feest vierd. Ja. Markant verhaal. Ik kan het net oors nemen. Het is krap aan 4 minuten verzonnen. Ik wil nog even naar de heer Hallemata. Je hebben ik wel eens rare kronkels maken om toch controles te komen verklaaien als vrouw onder oren. Ja. Dat was in 1944, in de zomer van 1944. Toen vonden de Duitsers uit dat iedereen die een eigen zaak had, dus een klein bedrijf had, die moest een soort zetkaart hebben. Ik weet dat je het nog herinnert, een zetkaart. Die bestond uit 3 gedeelten. En die moest ingevuld worden door, ik zal maar zeggen, door de winkelier. Dan moest je dat opsturen, in 3-fout, naar het arbeidsbureau en Ljout. En daar beslisten ze dan als je blijven kon, de zaak of niet. Dus dan moest je de boel sluiten. Dus die zetkaarten was een kwestie, die moesten vervalst worden. Dus ze moesten dus zo gemaakt worden. Dus ze stuurden mij erop uit, gaan daarheen, daar en daar bij zetkaarten, moest ze vervalsen. Nou, dan had ik precies zo'n geval. Ik moest naar de Appelscha. Ik ging met de trein naar Heerenveen. En in Heerenveen met de tram naar Appelscha. Ik had in een fietstasje, had je zo'n fietstasje achter met zadel. Er zat een oliespuitje in en dan zo'n nog wat. En daar had ik het stempel in
van het arbeidsbureau. En de handtekening van Arnold van het arbeidsbureau, die kon ik dus wel uit het hoofd. Mooi. Maar ik ben goed te wellen. En dan ga ik dik. En nog liever stumpen de hele boel afzet. Allemaal landwachters in. Oppakt, fiets weg. Ik met naar het politiebureau toe. Maar ik had altijd, op een weer als ik zo op stap was, een speldje van NSB op. Dan wist ik meteen aan de trein wie erop reageerde. Als ze beroerd reageerden, wist ik wel, het waren goede Nederlanders. En die met me begon te praten, dacht ik bij mezelf, oppassen. Dus ik nog wat een grote mond hebben tegen die landwachter. Ik wou de commandant spreken. Nou, dat kon wel, kameraad. Dus kameraad, dat was ik dus. Ik kom bij de commandant, hou zee, kameraad. Ik zei ook, hou zee, kameraad. Wat is er aan gaande? Ik zei een mooie soort. Ik ben voor vreugdoend arbeid bezig. Dat was die Duitse organisatie. Ik zei, en nou word ik benemmerd, want je houdt me tegen. Ja, hij zei, we hebben alles afzet, tot Appelskat toe. Hij zei, maar ik weet wel oplossing. Ik zei, hoezo dan? Ik zei, mijn fiets heeft hem ook nog. Ja, hij zei, die krijg je terug. En ik stuur 2 man met je met. Die kun je naar Appelskat brengen, want dan wordt de boel, dan word je niet aanhouden. Ja. Wat wil nou het geval? Ik kom daar bij iemand. En een beetje opgetogen dat het zo handig ging. En ik kom daar bij die man dat ik wezen moest. Het was iemand van de belasting. Een Ganzega heet die, meende ik. En die ziet dat er 2 van die landwachters op het dik staan. En hij doet de deur open. Ik zei, kom van Douwen. Dat was het wachtwoord. Hij zei, de gang in Douwen. Ja, ik zei, die kan je wel zo en zo. Dus ik vertelde die man wat er gaande was. Hij vertrouwde me niet. Ik zei, mooi horen, ik kom over een kwartier weer om. Ik breng deze landwachters naar het café toe en dan kom ik weer. Nou, zo is dat gaan. Toen kwam ik terug en toen had hij in de tussentijd met Douwe Witteveen beld dat het wel zee was. Hij zei, hoe kom je aan die kerels? Ik zei, zo en zo. Maar ik zei, geef me de hele nogootje met al die setkaarten achter in de fietstas, pakje drager. Want die kerels die brengen me wel tot aan Drachten toe. Halve Drachten hebben ze me gebracht. Hou zee, kameraad, u komt nou niks meer tegen. Ik zei, nou bedankt hoor. Ja, dat is een mooi Maar dat zijn alles van die leuke dingen. Dat zijn inderdaad leuke dingen. Ja. Goed, het is 2 minuten voor zo'n. Ik viel nou al aan dat we minstens een minuut uitrennen, maar we zorgen toch nog even waarom op deze uitsturing in dichtvorm. Doe is de lage slijn uit de vertrapen hetten. Het verzet spat op uit het uitzogen moed. Haar moedige roppers gingen door poel en petten. Els meende, het is haar deun bij. Het vrij vergoed. En driest hij ja de zwiere strijd inzetten. Met oude wapenreeuw, heervarken en kloed. Maar de oren hebben wat in het wilde sketten. De hemelbaan de reet van vuur en bloed. Zag hij ja on een leden beer lutsen, die het voor haar krijft te zwier te hissen wie. En doet zoals deden hiem en haven dutsen. Wat het daar wonder, le beschrijftig zie. Zag had dee een iepen voorgestutsen. Waaruit eens spruite zoe de risping van haar die. Dan maar weer van het aankomen van aflevering 15 van Net Vierte. Uw stank gaat uit naar Marta Siderius Kolk, Sape van der Meij en Jan Hallema. Na weken ben we er weer met aflevering 16 van Net Vierte. We praten dan over razzia's en de gevolgen daarvan. Na weken dus, om 6 uur bij Radio 1 horen. Net Vierte. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.